Goedemiddag. Goedemiddag. Kijk, dat vind ik nou leuk, hè. Ja, dat is leuk, ja. Dat maak je toch niet vaak mee, Nee, dat je daarmee in de sneeuw kan rijden? ja. Hi, Ja. ik ben Bas. Ja, alom. Alom? Ja, alom. Wat een aparte naam. Ja, gewoon apart. Ja. Ja. Hé, maar heb je meer van dat soort dingen? Ja, ik heb wat meer grote, kleine Sasa's tot... Ja. Dus dat is echt een grote hobby van jou. Ja. Ken je het programma trouwens? Van Nee. L1? Van Maastricht? Limburg. Ja, Limburg. Ja? Ja, wij reden hier toevallig langs. En we zagen jou bezig. Ja, het is wel... Ja, ik had gisteren allemaal opgeruimd en dan had je een hoop. Mijn moeder zei, haal die kaasboom uit die grond. En dus, ja, gaan we een parcours in maken. Dus de kerstboom weg? Ja, nee, de kaasboom lag onder de sneeuw. Oké. Dus dat gaat volgende week gaan ze ophalen. Dus. En ik dacht, ja, ik verveel me toch, dus ik ga toch even met sneeuw spelen. Maar ik doe dat nooit met sneeuw, anders moet je altijd die onderhoud gaan doen. Dus moet je hem uit elkaar gaan Ja, halen? nee, gewoon schoonmaken Oké. en opvatten. Is die four-wheel drive? Het is gewoon alle knopjes. Het is gewoon los. En in midden is gewoon voorwiel. En als je naar boven, dan is het vierwiel. En dan heb je laag en hoog. Oké. En dan, ja, wat is het? Ja, meer niet. Rij eens een stukje. Doe even een stukje rijden. Och man, dat gaat... Ja, geweldig. Maar onafhankelijk geveerd ook. Alle Ja. 4 de wielen. Ook verlichting, maar nou uitstaan. Batterijen besparen. Want hoe lang doet hij op de batterijen nou zo met dit weer? Denk een uur. Als je rustig mee rijdt. En als je 8 jaar gaat rijden, dan is het op. Dus het ja, 20 minuten, 25 minuten. Maar dat is een crawler, dus gewoon rustig aan. Oh, heb je ook nog sneller, hè? Ja, ik heb ook sneller een X-Max en een Saza's, maar die gaat niet rijden. Dus, Ja, dus, ja. dan Mogen we zien? Ja, mogen we zien. Ja. Nou, ik denk mijn moeder, is dat nou weer? Nou ja. Oh, Dit is een RS X-Max. Nog op 8 lipo's. Dus eigenlijk 2 van die ja, 4S batterijen. Dan rij je op RS. Dan kun je gewoon misschien 80 tot 50 mijl. En die kleintjes, nou, die is ook Sasa's. Die is ook. Nou ja, de rest is gewoon verzamelen en spelen. maar jij doet alles zelf? Ja, soms papa. Met draadjes allemaal. En ik heb de originele, toen ik nog 13 was. Dat is mijn vader, maar die rijdt niet meer. En dan af en toe pakt hij even mijn auto's. Dus eigenlijk heb je die hobby van je vader. Nee, die heb ik gekocht. Ik kon eigenlijk een echte LC-auto hebben. Goeiedag. Goedemiddag. Wat gaan we nou krijgen? Ja, nou ja. Oeh, dat was het. Is dat je moeder? Ja. Ja. Hallo mam. Hallo. Kent u het programma toevallig, Onderweg van L1?
Nee, maar ja, mijn moeder kent dat, maar ik minder. Ja, wij reden hier toevallig door de straat en Alan die was met zijn four-wheel drive bezig. Ja, en nou zijn we met elkaar in gesprek. Hé, waarom word je zo bekend? Dat zou papa geweldig vinden. Ja? Of vindt zijn vader geweldig, ja. Waar is papa nu? Die is werken. Oké. En waarom zou die dat geweldig Ja, vinden? dat is een gezamenlijke hobby, hè, die auto's. Hij repareert en hij breekt, zullen we maar zeggen. Hey, maar nu ik mama toch even te woord mag staan. Alon en Bois. Bois is de dochter. Bois. Ja, Bois. Goed uitspreken, dat is wel heel belangrijk. Ja. Nou ja, Alon, dat heeft hij zelf al verteld Ja. net. Maar waar komen die namen vandaan? Nou, Alon is Israëlisch. Dat is een Israëlische naam. Niet dat ik daar iets mee heb, maar ik vond het gewoon een mooie naam. Wij heten Vrome met de achternaam. Dat is met de Oderen, klinkt mooi. En Bois komt van Isabeau, die hebben we omgedraaid. En daar komt Bois vandaan. Maar het is volgens mij de enige Bois in heel Nederland. En wat is Isabeau dan? Isabeau is ook een naam, maar die draai je dan gewoon om. Heb je Boïsa, maar dat klinkt niet. Daar hebben we daar Bois van gemaakt. En dat is Louis. Zijn opa heet Louis en we hebben daar Bois van gemaakt. Maar dan zonder de U. Ja, een beetje ingewikkeld. Het lijkt wel hogere wiskunde in de namenbusiness. Maar wel leuk. Ja. Maar er zullen ook niet veel Alons, Jawel. Alons zijn. Ja. Die zijn er wel. Maar Ja, in moet je Israël had ze zo'n bedrijf. Maar niet zoals hem natuurlijk, hij is Nee. uniek. En Esther toen naar Israël ging, dat Ja. neefje zei, was zo'n een Alon bedrijf. Ja. Mijn Peterkind die heeft in Israël gewerkt. Hij is getrouwd met een Israëlische man. En ja, daar komt de naam Alon heel vaak voor, zeg maar. Ja. Ja. Goh, en wie is de oudste? Jij of je zus? Maar ik, Jij. Hoe oud is je zus? volgens mij 24, 23. 23 jaar. Ja. Oké. Maar die wist er niet, die zit in Nijmegen. Die studeerde in Nijmegen. Alon heeft een vrije dag. Alon? Want wat doe jij? Ik doe op zorgboerderij. En nou 6 maanden niet. Maar nou, dat komt nog wel. Hij is eventjes thuis om uit te rusten. Ja. En daarna gaat hij weer naar de zorgboerderij. Oké. Beetje overprikkeld? Zullen we zeggen, een beetje ja. Maar Oké. dat komt wel goed. Nee, want hij zei, ik verveelde me en dus was hij met de auto's aan de Ja. gang. Maar je hoort ook moeilijk? Nee, ik versta je wel goed. Ja? Als je aardig praat, dan hoort het wel. Want je hebt wel hulp bij je Ja, gehoor, ik toch? ben doof. Ja, niet echt doof, maar ik kan wel verstaan als ik dat ding uit heb. Nou, als je ze uit hebt, dan Ja, moet je toch ja, goed opletten. Ja, maar moet je harder gaan praten, maar dat hoor ik wel. Ja. Hallo, Dan komt aan de post. Ja, dat was wel. Ik dacht al wel eens die hond zo ontkraken, maar dat was het voor jullie. Nee, maar die hond houdt zich keurig. Ja. Nee, maar helpt het dan als ik jou aankijk en dat je ook mijn mond Ja, ziet? ik kan ook Ja, goed dat- lezen, dus ja. Oké. Goed focussen. Ja. Ja. Nee, maar je kunt je goed redden. Ja, dat is goed. Hey, maar wat is dan de zorgcomponent in Alon zijn geval? Dat hij is slaaghorend en hij heeft een vorm van autisme. Dus zijn ouders zijn ook, wij zijn ook zijn mantelzorgers. En ja, samen regelen we het gewoon allemaal voor hem. Ja. Dat is op zich wel heel goed geregeld in Nederland. Maar, En hij gaat dan 2 dagen in de week naar een zorgboerderij. Oké. Normaal gesproken. oké. Is dat leuk? Maar af en toe, ja. Niet altijd, maar ja. Zullen we tegen Natasja, misschien krijg je Natasja dit te zien. Natasja is een begeleider van de Maarhof, zeg maar, van de zorgboerderij. Ja. Nou, je zou het geweldig vinden om hem te zien, zeg maar. Ja. Nou, kijk. Ja. Dus je doet al een aantal mensen een groot plezier hiermee. Ja. Maar ik had de autistische component nog niet ontdekt. Want je kunt met jou gewoon een goed gesprek voeren. Kan. Ja goed, autisme is natuurlijk een heel breed Heel spectrum. breed. Ja. Ja. Voor hem is dat meer regelmaat, structuur, prikkels. Heel leuk dat jullie gekomen zijn, maar ik denk dat hij vanavond gestrekt ligt. Ja, dat gaat dadelijk wel gamen, dus ja. Game is even afleiden, hè jong. Ja. Maar dat is met de meeste, dat is ook een valkuil vaak bij mensen met een beperking, dat je het natuurlijk niet altijd ziet, hè. Ja. Maar voor hem is dit wel, dit vindt hij heel leuk, maar daarna is hij wel heel erg moe. Oké. Ja.
Nou, alvast sorry dan. Ja. Nee. Nee. Maar ja, nee, wel, en leuk dat u er even bij komt. Ja, ik zag er weer allemaal mannen in de garage. Want dan ik de auto's die allemaal van de weg uit de garage. Ja. Nee, maar mooi verhaal. Leuk dat we je even hebben leren kennen en u ook. Ja. En ja, leuk dat we in elk geval, dus papa zal heel trots zijn. Ja, waarom straks. zou je dat vinden? Ja? Ja, ik vind dat geweldig. En terecht. Terecht. Hè? Ja. Krijgen we je nog zover dat je met mama en ons op de foto gaat? Doet ze dat? Ik ga wel een andere bril opzetten. Loop je er niet op? Oké.